Fiets- en kuierroutes uitzetten of een camping op een oude schans die in het verliezen als schoolplak broekt waard door soldaten. Tradieren hinnen binnen tal van ideeën opperen, toch meestal die bij de Frieske Wetterlinie wijnen. Een gebied van goed 60 kilometer lang. Landschapsbeheer Friesland heeft al die plan bij elkaar gebracht in een rapport. We krijgen heel veel vragen om routes te ontwikkelen. Wandelroutes, fietsroutes, kanoroutes, autoroutes. Want het is een groot gebied, hemelsbreed 60 kilometer, dus dat loop je ook niet zomaar in een dagje. Daarnaast ook die schansplekken zelf komen ideeën voor. Zijn ideeën om daar campings, mini-campings in te maken. Of om daar met vuren iets te doen. Of om daar met theatervoorstellingen iets te doen. De ideeën binnen mooi en kunnen een soort toeristen opsmieten. De vraag is wel hoe realistisch ben ze is en waar draait voor de kosten op. De provincie had het rapport gekregen, maar wilde net een soort geld nu aan. Dit is een project wat niet één gemeente, niet één dorp of zo kan trekken. Het kan alleen maar bij de gratie van het gebied dat het hele project bestaat. Maar het is niet zo van, daar is een idee in het gebied hier ergens en wij gaan het wel even voor u uitvoeren. Zo werkt het dus niet. Het startschot is jong, maar het zal nog een hele strijd worden om de plannen vaarnoord te krijgen.